dus ongeveer letterlijk van de stroot geplukt. Volgens mij wil hij niet. Anne? Hij is een beetje verlegen. Nee? Hij wil het niet, hij wil het niet. Oh, wat jammer. Ja. Nou, kom even naar buiten dan. Ja, dat is goed, ja. Want jij plukte ons van de straat af. Dat klopt, ja. Hi, ik ben Bas. Steve, hallo. Steve. Ja. En jij hebt ons hier naartoe geleid omdat je eigenlijk wilde... Ja, dat daar een keer gefilmd werd zo, ja. Want wie is daar binnen? Adje van der Eyck, die doet het van maandag tot donderdag koken voor de mensen van Gennep. En dat is een beetje hetzelfde staal wat iedere keer komt, zo 11, 12 man zo. En doe ik een beetje helpen, vrijwilligerswerk zo. En, ja. En waarom kookt hij voor die mensen? Hebben die mensen niet veel te besteden Die of zijn mensen- ze eenzaam? Ook dat, ja. Ja, niet zoveel te besteden, sommigen. Maar het is vooral, ik heb hard gefietst. Hè, dus, vooral voor de gezelligheid ook, samenkomen en zo. En, ja. Hij had er geen zin in, dus... Nee. Ja. En jij bent een echte Gennepenaar? Ik zie een echte Gennepse, ja. Je ziet een echte Gennepse. Ja. En hoe kom je erbij om vrijwilligerswerk te gaan doen? Ik heb psychische problemen gehad, dus een gewone baan trek ik eigenlijk niet meer. En dan doe ik zo'n beetje vrijwilligerswerk, ik blijf toch een beetje bezig. En dan ben ik, je hebt een plek in Gennep, dat heet Grubbestein. Dat doe ik van dinsdags en vrijdags ben ik daar vrijwilliger. Ja, zo, en die tuin hier heb ik ook gedaan hier. Schoongemaakt en die bakken heb ik aan de zijkant opgehangen. Heb viooltjes erin gedaan, dan van mijn eigen centen gekocht. Dan doe ik ook iets terug voor de mensen. Hè. Kijk. Ik kan wel altijd maar pakken, maar het gaat er ook om dat je iets terug doet natuurlijk. Ja. Hey, en hoe kwam je in die situatie terecht, dat het niet meer ging? Eigenlijk drugs, ja. Ik heb heel veel wiet gerookt en daarna ben ik van wiet naar andere drugs gegaan en dat is funest geweest, ja. Eigenlijk loop ik al vanaf mijn 18e te sukkelen, ja. En dus dat begon met wiet. Mhm. Hoe oud was je toen? 15, 15. ja. En wanneer werd het echt een probleem? Rond de 18. Rond de Dan 18. had ik het iedere dag nodig, dus ja. En dat werd van kwaad tot erger? Ja, eigenlijk wel. Woonde je nog thuis? Ja, ik woon al sinds 4 maanden op mezelf, in Gennep-Zuid. Een appartementje. Fischat. Dankjewel. Ja. Eigen plek? Ja, juist, ja, zeker, ja. En wanneer kreeg je zelf in de gaten dat er iets moest gebeuren? Ik ben opgenomen geweest in het ziekenhuis. Dat ging gewoon niet, vanwege psychoses, ja. Ik vind wel jammer dat Adje nou niet komt. Hij zei, ja, ik heb daar geen zin in, zei hij, ja. Misschien moet hij even wennen aan het idee. Ja, dat kan ook goed. Misschien moeten we het zo meteen nog een keer vragen. Nee, dat doet hij niet. Die is een kei eigenwijze man. Oké, kei eigenwijze man. Maar we hebben hem nu wel genoemd. Ja, Adje van der Eyck. Ja. Adje Een mooie van der Eyck. kuil. Ja, een mooie kuil. een mooie kuil. Ja. En ga jij hier ook wel eens eten? Ja, soms wel. Ja. Dat bespaart mij een hoop geld. Ik hoef niks te betalen, maar ik hier vrijwilliger ben. Maar in januari gaan ze verbouwen hier. Dus dat is heel gedoe geweest met de gemeente, maar uiteindelijk is het rond en dan gaan ze verbouwen. Dus, ja. Maar ook als je ziet, de kozijnen zijn allemaal rot hè, daar. En, ja, hier valt mee, maar als je daar op de hoek kijkt, is het helemaal rot. Daar ook in de hoek, hier. En dit is een soort... Ja, dit is het gemeenschapshuis van Gennep-Oost. Oké. Dus je hebt ook Gennep-Zuid en Gennep-West en die hebben allemaal een eigen gemeenschapshuis. Ja. Dat is dan van Gennep-Oost. Dus hier komen mensen bij elkaar om wat te doen? Zoal? Dansen. Kinderen doen hier ook dansen. Je hebt ook streetdance hier. En ja, dat is een beetje zo. Mensen het Gennep worden hier vermaakt. Dus, Hey, en wat heb jij vandaag tot nu toe gedaan? Want hout gehakken en ik heb met leem gewerkt. Ik heb een kippenhok gebouwd. Ja. Waar? In Stiemensweg is dat. Ja, dat is ook een beetje een alternatieve plek zo. Oké. Ja. Die man die doet ook met mensen die op zoek zijn naar kosten en inwoning daar tegen werken, zeg maar. Die werken tegen kosten en inwoning eigenlijk. Eigenlijk over het hele wereld eigenlijk komen daar mensen. Ja, die heb je een site, kun je eigenlijk bij inschrijven. En dan kun je werken tegen kosten en inwoning. Dus, ja. Oké. Ja, daar krijg ik een appje. Ik had een vriendin uitgenodigd, vraag of ze komt eten. Ik had een hoop groenten meegekregen. Dus ben ik benieuwd of ze komt. Ja, je mag wel even snel kijken of het die vriendin is. Ja.
Maar nee, dat heeft geen haast hoor, dat heeft geen haast hoor. Nou ja, we gaan nog niet echt richting etenstijd. Nee, maar ik... Oh nee, dat is mijn nicht, hè. Die krijgt een hondje. Oh, die krijgt een hondje. Ja. Ja, maar jij bent wel een sociaal type, toch? Jawel, Volgens jawel. mij. Ik heb heel veel meegemaakt, maar ik probeer toch positief te blijven, ja. Ik kom veel in de kroeg gegaan heb, Typhoon, kom ik ook al regelmatig. Dat is misschien niet zo goed, hè. Oh, lekker. Zolang je maar niet uit de box vliegt, hè? Zo is dat, ja. Met mate, hè. Ja. Ja. Zal ik even vragen of jullie binnen mogen filmen? Nou ja, als hij niet op zijn gemak is, dan hoeft dat niet per se. Maar hoe is het nu met je? Ja, goed, ja. Gaat goed. Ik moet bezig blijven. Niet thuis zitten en niks doen, dat kan ik absoluut niet meer. Er zijn er ook dagen bij, maar dan pak ik een boek. Ik heb ook geen televisie, ik krijg geen televisie. Maar jullie programma kijk ik dan wel, dat vind ik wel mooi. Ja, hoe doe je dat dan? Bij mijn moeder thuis. Oké. Ja. Mam die woont hier ook in Gennep? Ja, gewoon ook in Gennep-Oost, Groene Kruisstraat. Oké. Ja. En, dat is ook echt een Gennepse. Die was vroeger met 11 kinderen thuis. wow. Ja, dat is veel, hè. Dat hoor je tegenwoordig niet meer zoveel, hè. En hoeveel kinderen waren er bij jullie thuis? Eén, ik ben de enigste. Je bent de enigste. Ja. Ja. Maar dat moet voor haar ook zwaar zijn geweest toen het met jou niet goed ging. Schijn maar uit, zeker weten, ja. Maar mijn moeder heeft mij altijd gesteund, daar ben ik heel dankbaar voor. Zo'n lieve moeder, ja, dat is ongelooflijk. Ja. Die heeft mij altijd gesteund. Terwijl ik vroeger was ik agressief en heb ik allemaal dingen gedaan van God los, maar altijd in mij blijven geloven. Maar ik ben ook al vanaf mijn 18 aan het sukkelen eigenlijk, ja. Hoe oud ben je nu? 29. 29. Volgende maand word ik 30, 12 oktober. Hoe heet je moeder? Jeanette Albers, Oldenhof. Jeanette. Ja, Nee. Jeanette bedankt hè mama. Wat doe je voor haar terug? Alles wat ze wil. Ja, onvoorwaardelijke liefde is dat. Mijn vader is 4 jaar geleden overleden. En kanker had hij. En ja, dat doet ook iets. Hè. Mijn moeder heeft nou een vriend, als het goed is, zo een beetje zo. Dus dat is ook heel mooi. Daar ben ik heel blij voor, dat gun ik haar echt. Heeft ze echt verdiend, zo'n lieve vrouw. Maar waar kom jij eigenlijk uit? Ik kom meer iets verder naar het zuiden. Ik kom uit Groot Venlo, om het zo maar eens te zeggen. Groot van, oké, Ja. Roermond die kant. Nee, Venlo hoort de gemeente Venlo. Oké, ja, zo, mooi, Ja. mooi, ja. Venlo. Maar ik vond het gewoon heel mooi. Jij haalde ons in op de fiets. Hij kan hard fietsen, die Steef. Ja, En zwaaien. En toen zei je van, jullie moeten meekomen naar het Hukske. ja. Omdat jij vond dat wij Ja, dan moet ik Adje in het zonnetje moesten zetten. eigenlijk wel, ja. Maar ja, misschien moeten we jou ook een beetje in het zonnetje zetten. Want je hebt uiteindelijk toch jezelf weer onder controle gekregen. Ja, zeker, ja. Ja, mij in het zonnetje zetten, dat hoeft niet. Nee, dat is niet nodig. En die krullen, van wie heb je die? Van mijn vader en mijn moeder, Jeetje man. ja. Maar ik doe ze wel eens kammen, hè. Daar heb ik ze niet. Als ze zoek niet om te kammen, heb ik gewoon geen zin in. Dus als je ze kamt, dan worden ze minder krullend. Ja, dan doe ik een staartje. Oké. Hey, en die vriendin die misschien komt eten, is dat een vriendin of je vriendin? Een vriendin. Een vriendin. Ja, misschien weet nooit hoe een koe een haas vangt natuurlijk. Nee. Dus jij zou dat wel zien zitten, als er iets meer zou Ja, ik sta er wel ontstaan. voor open, ja. Oké. Ja. En denk je dat zij dat misschien ook zou willen? Weet ik niet. Hoe lang ken je haar al? Denk een maandje, ik denk dat ik nou 3 weken met haar omga of zo. Ah, oké. Ja. Dan is het misschien nog te vroeg om dat uit te spreken. Ja, zeker. Ja. Maar ik sta er wel voor open, dus ja, je weet het niet. Dat staat er op de camera. Dat ziet, heel Limburg zie je het nou. Oh ja, je hebt nog geen namen genoemd. Nee, dat is Hè? waar. Dat is waar. Dus, Nee. dus noem vooral geen namen Nee, en nee. al helemaal geen achternamen. Nee, Maar waar heb je haar leren kennen? En zij woont in hetzelfde appartementencomplex als mij. En ik doe af en toe kickboksen. En ik was daar en heb ik mijn bril of lenzen niet in. En ik keek zo om me heen en zie ik niks. En ik keek langs me zag dat een griet was, weet je wel. Zo, dat is toevallig zo, weet je, ja. Toen... Tijdens het kickboksen? Ja. Waar was je in het kickboksen dan? Ja. Ja, nee, maar waar? In Gennep. Ja, maar in dat appartementencomplex? Nee, in de dojo, in de gymzaal. Oké. En daar was zij ook?
Daar was zij ook. Ja. Dus ze houdt van sport, dat is wel heel positief. Doet zij ook in kickboksen? Ja, ja. Oké, dus als je niet uitkijkt dan... Ja, de keischerm. Ja. Ja, dan wacht nog even met het uiten van je gevoelens. Ja. Voor hetzelfde geld. Ja. Nee, flauwke. Dus misschien komt ze eten. Ja, misschien Oké. ja. Wij kunnen wat wachten tot ze reageert op een berichtje. Ja. Hey, maar ja, je eigen plekje. Ja, Hè? ja. Ja, goed voor elkaar zo. Hè. Ja, en je blijft Maar bezig. het is niet wat ik wil hoor. Het is niet wat ik wil. Wat ik wil je ik dan? wil het liefst in de natuur wonen. Zo, dat wil ik heel graag. Met een eigen moestuintje, een paar kippetjes, een beetje zelfvoorzienend eigenlijk. Dat is eigenlijk wat ik echt wil. Ja, ja dat trek ik, of in een caravan of zo, dat is toch iets, dan ben je dichter bij de aarde. Nou zit ik op de tweede verdieping. Ja, En dat is, te veel tussen de stenen. Ja, eigenlijk wel. Ja. Nou ja, soms komen dromen uit, hè, Steve? Zeker, zeker. Ik hoop dat het lukt. Hoe ben je naam alleen vergeten? Hè? Bas. Bas, beste jongens. Bedankt hè. Dus ja, nou ja, nu zit je zelf in het programma. Ja.